actief die we zijn om eigenlijk die sociale problemen zo'n beetje aan te pakken. Maar zoals iedereen weet, een restauratie of een wijkverbetering kan niet zomaar gaan zonder aandacht te besteden voor de mensen die daar wonen. En daardoor hebben wij eigenlijk gekozen om voor een andere aanpak. Dus dat die infrastructuur en gebouwen, maar ook nog die sociale kant in één keer genomen zal worden. Dus ik denk dat we hier ook in de koopliederkwartier bijna hetzelfde dilemma zullen hebben. Want diezelfde kooplieden die wonen niet meer in de stad. Dus dat zijn ook een karakteristiek die we moeten eigenlijk hanteren, dat veel dingen zijn gebeurd in die afgelopen 200 jaar. Dit is alleen maar een beeld om te laten zien hoe eigenlijk de schepen hier voor de kust lagen, buiten de rif, de ingang van de haven en wat nu eigenlijk een containerhaven is. Ja, een cruise ship terminaal wat we net zagen van de week. En eigenlijk een beeld van wat bestond aan gebouwen aan. Dus eigenlijk, dit was de periode van de Engelsen, toen de Engelsen eigenlijk alles had overgedragen naar de koning der Nederlanders en gewoon dat het koninkrijk is daarna ontstaan. Maar we zitten eigenlijk in de omgeving hier. Dus Rancho, wat kleinere, maar in principe hier kunnen we de Willem de Drie-toren niet zien. Want eigenlijk is het daarna gekomen ter veiligheid voor de vaart van de schepen. Dus dit is een aquarel eigenlijk, dus een tekening die eigenlijk het meest oudste foto laat zien van wat ongeveer de idee of hoe de kust en uitzag. Oké, dus eigenlijk het kaart van het eiland Aruba. Ja, dit is eigenlijk gemaakt in 1820, dus kort daarna. Dus meteen zijn techneuten overgekomen om kadastraal eigenlijk een beetje structuur te geven aan de eilanden. Ik zeg eilanden, want eigenlijk alle Antillen is een beetje door dezelfde mensen ontworpen, als ik het zo mag noemen. En zodoende zijn eigenlijk de structuren een beetje in elkaar gezet. Dus als basis, de hele kale eiland. Maar nog een keer kunnen we zien, hier een groepering weer van woningen of gebouwen. En als we nou die foto of die tekening van 1815 kan zien, dit is al 1820. Dus eigenlijk die groepering van die gebouwen net aan de rand van de kust. En natuurlijk voor onze natuurlijke ingang van de haven en uitgang zo, dus dat gaf die hele goede mogelijkheden om schepen zo dicht mogelijk te laten komen. En zodoende de naam Paardenbaai is ook ontstaan en zo, dus momenteel kan je rondlopen, een paar blauwe paarden hier en daar. En die idee was van die artiest om toch die blik terug te brengen in een artistische setup. Maar dat zijn gewoon stuk van die ontwikkeling voor wat betreft waar we naartoe gaan voor de kooplieden. Dus eigenlijk staan we waarschijnlijk in deze omgeving van de Steenweg. En zometeen zo gaan we toch een rondje doen om te zien hoe het nu vandaag in 2015 uitziet. Dus eigenlijk nog een keer die hele ontwikkeling van Oranjestad. Dus Oranjestad is eigenlijk medio 1824 als naam eigenlijk neergezet. En zodoende de meeste straten hebben zo'n naam gekregen. Dus de hele infrastructurele gebeuren begon een beetje meer structuur in te krijgen. En zodoende hoor je ook over Noordstraat of Zuidstraat en Weststraat. En zo. En Wilhelminastraat, Nassaustraat. En al die benamingen heeft ook een hele grote betekenis. Dus de hele ontwikkeling van infrastructuur die heeft eigenlijk heel wat werkzaamheden bij elkaar gezet. Dus hier zien we toch, al in die tijd is Rancho al een beetje achtergelaten.
Want die ontwikkeling van een andere wijk, Socotoro, is eigenlijk door die boswachters overgenomen en zodoende een grotere infrastructuur in elkaar gezet. Dat de meeste mensen van Rancho dan, die bij de kust zaten, hadden eigenlijk een terrein gekregen of gekocht of nieuwe huizen gekregen en zodoende die authentieke Rancho ook een beetje afgebroken was. Dus het is gewoon door het proces zelf van die booming en de economische ontwikkeling is Rancho eigenlijk gewoon doorbroken en gewoon de negatieve punten zijn van die momenten uitbegonnen. Oké, misschien de volgende, want dit is gewoon de straten en de benaming van de straten. Het is een beetje krom, maar dit is de protestantenkerk, waar we eigenlijk zo meteen naartoe zullen lopen. Maar hier hebben ze al heel wat coderingen bedacht om elke monument of elke pand zo'n beetje waarde te geven. Of ze een monumentale waarde hebben, of ze een historische waarde hebben en wie of welke het meest oudste pand zou kunnen zijn. Dus eigenlijk, zoals je kunt zien, er is heel wat in deze omgeving.